Alrighty, good evening iedereen. Leuk dat jullie massaal op onze teamcall zijn. Leuk om te zien. We hebben een aantal mensen gisteren al gezien op de beachvolley in Scheveningen in Den Haag. Leuk om iedereen opnieuw op de call te hebben. Ja, mensen, ik ben super excited. We hebben straks, als het haalt, want ik hoop dat ze het kan halen, dat er nog een aantal calls. Special guests, right from the States, maar daar zo meteen een pakje meer over. Goed mensen, zoals usual, 1 business win van deze week. Als je zegt, ja Michael, ik heb iemand ingeschreven, dan zie ik graag 1 enrollment passeren. Ik heb een cycle gedaan, leuk, ik heb 2 mensen ingeschreven, of je bent misschien consultant geworden. Zet 1 business win. Of lopende gesprekken, product-wise, business-wise, uiteraard, dat zijn ook heel sterke business wins. Even kijken naar de chat. Oké, Virginie zegt een associate, leuk. Milena zegt double PIB. Ja mensen, double PIB is altijd fun. Voor de mensen die niet weten wat double PIB is, ja, 2 inschrijvingen in een week en liefst met een pack. Met een weight loss pack, een collageen pack of een my pack, dan heb je dubbele bonussen. Alles telt dubbel vanaf 2, wat natuurlijk heel aangenaam is. De minister zegt veel teams mee in Den Haag. Ja, ik heb het vanmiddag nog gezegd tegen jullie, echt diep respect. Jullie slagen erin om heel veel mensen on the move te krijgen, te motiveren, samen te brengen. En daar draait het uiteindelijk om dat we community bouwen op events, op teamdagen, op teambuilding. En dat is leuk om te zien als het team groeit, absoluut. Hela zegt beachvolleybal, leuke mensen weer ontmoeten, 100% mee eens. Bernadette zegt morgen 1 inschrijving VIP, collageen gehad, leuk, geen resultaten of de reach-outs komen uiteraard sowieso. Debbie zegt morgen drukken, zip en zip. Debbie had please be my guest. Ze is een nieuwe businesspartner. Saartje zegt heel leuk om op onze teamcall aanwezig te zijn. Mieke zegt, ligt een bestelling voor een nieuwe klant klaar voor morgen. Jannick zegt 1 afspraak ingeboekt en een consultant verder begeleid. Absoluut. Ja, beachvolley was op en top. Chantal zegt, klant zou dit weekend bestellen. Weekend is nog niet om, dus inderdaad, fingers crossed. Dus absoluut, we hebben nog een paar uurtjes. Barbara zegt, 2 nieuwe consultants in het team. Here we grow. Rita zegt, gesprek gehad, maar ze kapte af op het financiële. Ja, als mensen afkappen op het financiële, ik had het daarnet ook nog. Ja, Michael, het past momenteel niet. Oké, next question. Wanneer past het voor jou? Laten we een datum vastspreken wanneer het voor jou financieel, budgetair zou haalbaar zijn om te starten met de collageen, om te starten met voeding en een paar kilootjes strakker te worden. Onmiddellijk ook al spreken over het financiële. Het was een dame, ik ben haar naam kwijt. Ik zei van, hey, weet als je deelt met mensen, krijg je een cashback met collageen al snel €104. Dus een deel van jouw collageenkuur is terugbetaald. Net hetzelfde met voeding. Als jouw mama start, een collega van het werk en jouw beste vriendin start met een aantal producten, dan krijg je een return, krijg je een cashback, waardoor jouw eigen inleg uiteraard een pak goedkoper wordt. Dus alsjeblieft mensen, spreek over het financiële als mensen struggelen met het financiële. Hij is vol, Debbie, dat weet ik niet wat je daarmee bedoelt. Sandra zegt, ik ben gestart woensdag, Crystal Consultants, super. Inderdaad, ik heb al heel veel over jou gehoord, Sandra. Welkom bij het team van Caroline Deel. Ja, double pips, eerste cycle, here we go. Echt super van start. Rajina zegt, Zoom-call ingepland, veel no-show, maar deze week weer nieuwe als ingepland. Leuk. Ah, Sandra zit bij ons. Oh, excuseer. Ik dacht dat een andere Sandra was. Mijn excuses. Ja inderdaad. Nu valt mijn euro. Inderdaad, Ilse had het ook over jou. Absoluut. Top. Goed mensen. Praktische info voor deze week. Ja, een aantal webinars die uiteraard jullie helpen om jullie business te gaan boosten naar de next level. Uiteraard, morgen zijn we maandag mensen, Money Monday, de webinar om jullie prospects te gaan uitnodigen naar het financiële toe. Dus als je zegt, ja Michael, ik weet nog niet alles uitgelegd wat network marketing inhoudt, hoe het compensatieplan werkt, wat is actief inkomen, hoe ziet het passief residueel inkomen eruit. Be my guest, morgen om 8:30, 8:30, ik geloof dat het mezelf is die erop staat. Een half uurtje, graag zelf aanwezig zijn, je leert dingen bij over het compensatieplan. Waarom zou je starten met Isagenix? Waarom zou je nu beginnen met network marketing? En uiteraard mensen die interesse hebben, die nodig zijn uit via de Zoom-link. We zetten de Zoom-link ook nog eens in alle groepen, zodanig dat je weet wat jullie prospecten te wachten staat.
We hebben dinsdag ook een hele leuke call koppel, niemand minder dan de nummer 1 income earners wereldwijd. Die call is om 7:30, 7:30, dinsdag. Nee, excuseer, ik ga iets te snel. Dinsdag om 4 uur, dus deze is in de namiddag. Dus dinsdag om 4 uur, voor de mensen die uiteraard zeggen, ja Mike, ik ben aan het werken, geen enkel probleem. Die wordt opgenomen, die komt altijd gepost, gerepost in de Facebookpagina van Marcel. Dus Facebook, Isagenix Business België-Nederland. Maar die is dinsdag om 4 uur onze tijd. Michael Klaus, een half uurtje. Woensdag is er dan opnieuw well-being webinar voor de mensen die zeggen, ja Michael, ik ben gestart met collageen, maar wat houdt de voeding in? Of omgekeerd, mensen die gestart zijn met voeding, wat houdt collageen in? Dus we geven een half uurtje woensdagavond van 8 uur tot half 9 woordje uitleg over de producten. Uiteraard kan je zelf ook altijd meevolgen. Op die manier leer je, aldoende leert men. En uiteraard, jouw mensen kan je altijd uitnodigen om naar onze well-being webinar te gaan volgen. Inderdaad, Sander zegt net in de chat, er is ook ik dacht om 7:30, Sander, als ik me niet vergis, woensdag om 7:30, mensen, doen we ook een Q&A met een aantal mensen, leiders uit Nederland en België, in verband met de Rapid Reset, dus de Rapid Crystal Reset. Mensen zeggen, ik heb nog wat vragen. We doen woensdag om 7:30. Ja, woensdag om 7:30. Dus 7:30. Dat zal maximum 40 minuten duren. Een Q&A. Dus als je zegt, ik wil volgen, de link, uiteraard via Zoom, de link wordt gepost opnieuw in de Facebookpagina Isagenix Business België-Nederland. Dus woensdag 7:30 de Q&A in verband met de Rapid Reset. We gaan straks nog een aantal keypoints overlopen. Mensen die vragen zijn, be my guest. Uiteraard dan om 8 uur well-being webinar. Straks om 9 uur mensen, onze coaches uit de States. Niemand minder dan Zack en Ian. Als je zegt, ja, het zou leuk zijn om nog wat bij te leren van hen. Uiteraard in het Engels. Straks van 9 tot 9:30. Oké, wat nog? We zijn begonnen mensen met de eerste week van de pool van september. Voor de mensen die niet weten waar ik over spreek, van het moment je manager bent, je maakt 2 consultants in het systeem, dus 2 driehoekjes, zeg maar, uiteraard, het lijkt als een piramidesysteem, maar daar kunnen we uren over babbelen. Maar je maakt 2 driehoekjes, simpelweg. Dan ben je manager en dan doe je mee in de managerpools tot $1000 iedere maand extra on table. En dan zijn er een aantal criteria waaraan je moet voldoen. En de pool voor september die is net een week bezig. Weet mensen, of misschien ook niet, daarmee de info. De pool loopt 5 weken in september. Dus we hebben altijd een pool 4 weken, aansluitend 5. En het begint opnieuw 4 weken, 5. Dus deze maand, de pool van september, die loopt 5 weken. En die loopt tot 25 september. Ja, dan eindigt de pool uiteraard voor managers, net hetzelfde voor directors en de mensen die executives zijn. Die pool van september eindigt 25 september. Wat ook uiteraard de eerste datum, de eerste deadline is voor de Rapid Reset voor Crystal Managers. Dus als je zegt, ja, ik doe mee, en ik hoop iedereen, hoeveel mensen zitten hier op de call? 41, het zou leuk zijn, moest uiteraard alle 41 en de rest meedoen aan de Rapid Reset, want ja, er ligt heel veel geld op tafel. Straks een woordje meer. Maar dan eindigt ook de Rapid Reset voor Crystal Managers. Goed, ja, uiteraard superbelangrijk nieuws, mensen, want straks komt onze US-guest om daar toch een klein beetje kracht bij te zetten. Als je haar aan het woord hoort, dan weet je dat ze zeker 4 e-shots gedronken heeft. Maar 11 september doen we een dag voor ons, voor associates. Zitten we in Antwerpen. Dus zondag 11 september, UIA of een Super Sunday, hoe we het kind ook mogen noemen. Een dag lang vol training. Ja, we beginnen 's morgens om 9 uur, 8:45 starten we. Dus be early, please. En we eindigen rond een uurtje of 5 om al jullie skills te leren in network marketing. Waarom network marketing? De principles of network marketing. Hoe bouw ik mijn social media uit? De do's en de don'ts van network marketing. Ik ga zelf een aantal principles uitleggen. Het compound effect. Wat gebeurt er als je een team gaat opbouwen? En dergelijke meer. Dus alles komt aan bod. En uiteraard Casey Tom, die straks op onze call even langskomt, die is gastvrouw, dus die zal alles netjes aan elkaar trainen, zeg maar. Dus als je nog geen ticket gekocht hebt, mensen, dan ga je maar ook opnieuw naar de Facebookpagina van Marcel, Business Nederland België, en dan klik je maar aan om tickets te kopen. Er zijn nog early bird tickets, dus aan een goedkopere prijs. Uiteraard voor iedereen, mensen. Het is een dag voor associates, dus al zit je er jaren in, al ben je nog maar net gestart, misschien ook, ik denk, zit maar in de mindset, mensen.
Heb je mensen die klant zijn, maar die zeggen, ja, Michael, ik overweeg het wel om de komende weken, misschien maanden, ook te starten met deze business, met deze online business. Nodig ze gerust uit. Het zal hen triggeren. Weet, meetings are money, events build your business. Het is telkens opnieuw hetzelfde. Als mensen de vibe voelen, de juiste mensen die de energie voelen van de ruimte, van de trainers, dan zijn ze vertrokken. We hebben nog maar net het grootste event ter events gehad, Global Celebration. Vraag het gerust aan de mensen die er waren uit Europa en Amerika. Iedereen komt on fire buiten. Goed, nu UIA misschien een iets kleiner event, maar niettemin even cozy, even gezellig en even leerrijk uiteraard voor iedereen. Dus dat 11 september. En dat zegt Sander ook in de chat. Zaterdag 17 september doen we een Super Saturday in Düsseldorf, dus in Duitsland uiteraard. Mensen die in de regio Düsseldorf mensen kennen, ik zeg maar iets beauty salons, personal trainers, dokters, gym owners, whatever. Je kan ze uiteraard altijd uitnodigen naar de Super Saturday op 17 september in Düsseldorf. Uiteraard voor ons, België, uiteraard mensen van Nederland ook niet zo heel ver aanrijden. De tickets zijn €10. Dankjewel, Sander. Dat voor Super Saturday, Super Sunday liever. Goed, klassiek op post mensen, onze 7 core commitments, een aantal skills die we jullie graag aanleren. Je doet uiteraard mee wat je wilt, maar om je toch te helpen, een leidraad als associate. Er zijn een aantal core commitments die wij altijd opzommen, sommige zijn er 7. Eerste core commitment, een aantal reach-outs per dag. Ja, mensen, als je niet uit je kot komt, zoals we zeggen in zijn Vlaams, maar als je zegt ik ga geen reach-outs doen, online, offline, dan zal er weinig gebeuren. Ja. De minimumvereiste, iedereen doet natuurlijk op zijn eigen tempo, maar 2, 3, 4, 5 reach-outs per dag via social media of offline uiteraard. Ga je de business gaan voorstellen, ga je de producten gaan voorstellen aan mensen. Hey, zou je ervoor openstaan dat ik jou een woordje uitleg geef over wat ik mee bezig ben? Zou je ervoor openstaan om een extra passief inkomen te genereren? Het zou leuk zijn om jou te verwelkomen in ons team. Wij coachen mensen van A tot Z. Je hoeft geen voorkennis te hebben, je hoeft niet te investeren in deze business. We leren je alles om jou succesvol te maken. Maar je zult een aantal reach-outs moeten doen. Facebook, Instagram, LinkedIn, het platform, het social media platform waar jij uiteraard meest comfortabel bij voelt. Wat persoonlijk heel sterk werkt is ook belly-to-belly. Je spreekt met mensen af in een restaurant, in een club, in een sportclub, whatever. Zodanig om de producten uiteraard voor te stellen, om ze te laten tasten. Zip en sample is een heel krachtvol tool, powerful tool. En uiteraard ook het compensatieplan toch met iedereen is te overlopen. Dus eerst een aantal reach-outs per dag. Tweede is, commit to een online event. Uiteraard, een teamtraining is een online event. Dinsdag de call met Michael Klaus of de Money Monday die we doen op maandag. Er zijn genoeg online events. Derde core commitment is commit to een offline event. Ja, mensen, het beste voorbeeld is 11 september. Als het echt niet gaat, 11 september, we gaan er sowieso nog eentje doen dit jaar. En het najaar zal november zijn. Nog te beslissen of het Nederland of België wordt. Als het Nederland wordt, is het meestal Appel aan de IJssel in Rotterdam. Maar sowieso commit toch tot een offline event of een zip en sample die je organiseert met jouw team, sowieso. We zitten aan vierde core commitment, is commit to personal development. Ga jezelf een aantal skills gaan leren, zodat je stretcht. Ja, we hebben David Wood bij Osteogenics, de master van de personal development, om jouw skills te gaan boosten. Als je zegt, ja Michael, ik heb problemen om mensen aan te spreken, ik heb schroom, ik heb vrees. Hoe meer gesprekken je aangaat, hoe makkelijker het wordt, hoe meer comfortabel je in die situatie zal zijn. Zeg je van, ik heb nog nooit een zip en sample georganiseerd, doe er eentje thuis met vrienden, familie. Op een duur wordt het vanzelfsprekend. Ga jezelf gaan informeren met te luisteren naar podcasts, ga boeken gaan lezen. Volg mensen die je leuk vindt, die zeggen van ja, dat zijn de toppers in netwerkmarketing. Het hoeft daarvoor niet. Osteogenics te zijn. Een van mijn toppers is Jim Rohn van een ander bedrijf, maar topper in netwerkmarketing. Maar ga jezelf gaan upscalen naar personal development. Belangrijk is ook jouw map, jouw road to executive. Ik kom daar straks toe aan uiteraard. Mensen die meedoen aan de Crystal Rapid Reset. Het is de map, de road, de weg naar executive. Ja, 10 consultants in het systeem, de hoogste rang binnen het systeem, die ervoor zorgt dat mensen keer op keer toch heel mooi geld meenemen op tafel. Dus ga jouw map, ga jouw road gaan uittekenen. Simpel, je spreekt 10 mensen aan en je vraagt aan die 10 mensen, kijk je 2 mensen die ook met onze producten willen gaan werken. Ook mensen die toch een centje willen bijverdienen.
Je gaat ze opbellen, je gaat ze uiteraard persoonlijk gaan afspreken. Persoonlijk contact, nog eens mensen, is van goud waard. Super belangrijk dat mensen jou zien, dat ze voelen dat het authentiek overkomt. 10 mensen opstarten, die delen met 2 en je bent in het systeem executive of binnen de 6 maanden crystal executive. Ja, dankjewel Jessica, Robin, Sharma. Mensen om te gaan volgen. En laatste core commitment van onze reeks van 7, zeg maar, is geef jezelf mensen toch minimum 12 maanden de tijd. Ja? Belangrijk. Heel veel mensen zeggen, ik heb het een paar weken geprobeerd, ik heb het een kans gegeven, ik heb 2 mensen ingeschreven en als je zegt of net voor marketing is niet voor mij. Even goede vrienden, het kan perfect. Maar het is een business die tijd vraagt. Niet iedereen stijgt als een raket, gaat op als een kanon. Er zijn mensen, slowcookers, die rustig aanbouwen en uiteindelijk wel de juiste weg vinden, de juiste skills, de juiste manier vinden om hun business, hun team te gaan uitbouwen. Iedereen pakt het natuurlijk anders aan, maar geef jezelf minimum een jaar de tijd om toch alle skills onder de knie te krijgen, om een team uit te bouwen, om de juiste mensen aan te trekken, want daar komt het uiteindelijk om. Je wilt in jouw team de like-minded people, jouw avatar, mijn avatar. Het zijn mensen die sportief zijn, die ondernemend zijn, die zeggen, ja, ik wil wel een centje bijverdienen. Die zeggen, 9 to 5 is niets voor mij. Het zou leuk zijn om na x aantal jaar in pensioen te kunnen gaan. Dat zijn jouw avatar, dat zijn uiteraard mijn avatars. Maar dat is natuurlijk voor iedereen verschillend. Goed, core commitments. Ik ga het met jullie hebben over de Crystal Rapid Reset of de Rapid Crystal Reset. Als je vragen hebt, mensen, along the way, alsjeblieft, reach out. Als er dingen in zegt, ja Michael, ik kan niet volgen of het lijkt me niet duidelijk, be my guest. Ondertussen zal wel... Casey is already there. Casey, you're already there. Oké, mensen, ik ga even de Rapid Reset on hold zetten. En ik ga onze guest aankondigen, want inderdaad, ze is al aanwezig. Niemand minder dan Powerhouse. Ze is ongelooflijk qua energie, qua business, mindblowing. Ik heb het genoegen gehad om haar al eens een paar keer te ontmoeten. We zagen elkaar in mei op Top Achievers in Mexico. We zijn nog maar net terug van Global Celebration Orlando, waar we ook letterlijk tegen het lijf liepen. Casey, are you there? Oh my goodness. Hello, Michael. Hi, friends. How are you, brothers and sisters? First of all, Casey, thank you so much for your time. I really appreciate it. I know you have a very busy schedule. I asked you this morning, like for you, you were just like still asleep in US time. So, but I'm so happy. We're so glad you're on our team call. Oh my gosh, I could not be more excited. I can't wait. You guys, I cannot wait to literally be hugging all of you in less than 14 days. Whether you like hugs, fist bumps, high fives, whatever it is, I just cannot wait to be in all of your presence in literally 2 weeks. A little bit less if I see some of you beforehand, but I'm just so grateful to be here. And Michael, just thank you for allowing me to be here with your incredible humans. Anytime, with endless pleasure, Casey, really. It's just an honor. Maybe for our people on the call, just if it's possible to introduce yourself, your story, why you started with Ashley Jennings, when you started with Ashley Jennings, if it's possible. Oh my gosh, thank you so much. Hi guys, for those of you that don't know me, and I'll speak a little bit more slowly, my name is Casey Tom. For those of you that might have heard my story when I spoke at NYKO, you can drop a 1 in the chat if you have heard my story before, but I will share it here as well, but I'll keep it shorter. So yes, Michael. So I have been a strength and conditioning coach, a fitness educator, and a functional diagnostic nutrition practitioner, an FDNP, for 15 years. And I traveled the world and educating. I've been coaching and educating in 22 different countries around the world on how to be the best guide down your hero's journey. It's always been my innermost passion to teach other incredible coaches how to lead their clients down their journey. But again, trading time for money. If your guys' pain point has been time, put a 2 in the chat. For me, my pain point was time and my ego. Isagenix was introduced to me 12 years ago, but I was a heck no to network marketing. There was no way you were going to put my name, my brand, who I was behind a network marketing company. So I wouldn't even give it the time of day. And then I completely forgot about it, to be honest. Forgot Isagenix existed,
went about my way in my professional career. But then, lo and behold, I was spending well over 6 figures flying supplementation over from Sweden because nothing in the United States met my quality, integrity, and efficacy standards. And I'd forgotten Isagenix existed, like I said. So I was spending lots of money to make sure that my clients were being nourished with the best supplementation. But then, lo and behold, I get married. I meet my husband. His name is Trevor, and we have a daughter, JoJo. She's almost 4. I'm actually going to be presenting with you guys on her birthday. And that's why it's so important for me to be there with you guys. And I'll share with you in a moment. Trevor has always believed in me, and we invested in a lot of money. So this was in 2018. Okay. So guys, picture this. I'm pregnant. A week after finding out we're pregnant, we're filing bankruptcy because we could not afford to live. We had invested so much money in my business and in my company with other business masterminds. What we get for free, we get $1 million mentorship for free. My husband and I had to file bankruptcy because we had spent so much money on business coaches that did not deliver. They overpromised and did not deliver. And we were at a point in our life where we were walking to the grocery store with backpacks on our backs because that's how we could get there. Because it was a choice. Do we put gas in the car or do we purchase food so we can eat? So we would walk a mile to the grocery store in California, buy food with our dogs, go back home. And then it got to the point where we literally couldn't afford to live. So my father was so gracious and provided a home for me and Trevor to live rent-free for 6 months so we could get back on our feet before our daughter was born. So imagine being that humbled from making multiple 6 figures to filing bankruptcy, having your father provide a house for you because you're literally that broke. And that's where I was. So we built my business back up. I built it up successfully, but then I had no time with JoJo. My husband took care of her. I was the provider. And that stinks as a new mom. I want you to give me a 3 in the chat if you are a mother and you just want to spend time with your kid. I wanted time with my family. So it got to the point, yes, where I just wanted time, you guys. And once JoJo had just reached a year old, nobody could see on the outside how much pain I was in on the inside. I was suffering. I wanted time with JoJo. I wanted JoJo to see her mom. I wasn't being a fabulous wife because I was holding resentment because he had time with her. And I want you now to give me a 4 in the chat if you are here because you're a product of a 3-way introduction. Give me a 4 if you are here because you're a product of a 3-way intro or if you were introduced to somebody already in Isagenix. Give me a 4 in the chat. Yes, team. Yes, Isabel. I was introduced to a chiropractor just because someone thought that we would become good friends. And for those of you who don't know her name is Dr. Del Messer. She's a top 100 income earner. She was Woman of the Year 2 years ago. But I was introduced to her in November of 2019. And she asked me questions nobody had ever asked me. So we just got on a Zoom just to connect as professionals. But she could feel my energy that I was just hurting. And she said, Casey, if I could show you a way that you could spend more time with your family, would you be open? And I said, yes, because I just wanted time with my family. And I also wanted to retire my mother. And we have big goals and dreams, but I was capped on the amount of money I could make because of the amount of hours in the day. So then I said, what is it? And she said, Isagenix. And I was so pissed at her. I was so mad. I was like, are you effing kidding me? But I was in so much pain. I was willing to take a look. I said, okay, I can put my pride and my ego in my back pocket. Show me what this is. So I got on some products. I just bought a hodgepodge of things. Being an FDN, I wanted to try the cleanse and you name it. I accidentally released 22 pounds. I didn't think I had 22 pounds to lose. Apparently I did. But this was in January, you guys, now of 2020. And I'm holding my daughter. She just had surgery. And I got an email from Isagenix that said, you've been paid. And I immediately called Del and I said, this is a mistake. I don't know why I got paid. I don't know what's going on, but I had been paid over $1,200 just by sharing with a couple clients. And she said, no, it's not a mistake. This is how this works. You guys, that's when my light bulb went off. I was like, oh my gosh, I can do this. Are you kidding me? So since January of 2020, I have ran like ignorance on fire. Because if I can do this, no network marketing experience,
And I could see my vision so clear to have time with my family, do all the things I want, open a dog sanctuary, open the largest organization to bring children over to play soccer, because Trevor and I were both collegiate soccer athletes. I could do it. So I've made multiple six figures, whatever. I don't care about the accolades. All I care about is the impact. And so why do I choose to come to Europe right now when it's my daughter's birthday, missing her birthday, being away from family for 2 weeks? It's because I truly believe that we have the best vehicle on this planet. And I am not doing service as an Isagenix associate if I am not coming and blessing and showing all of you that you all have the ability to be the lighthouse that I now am. Because there are a ton of tugboats out there that are looking for light. There are a ton of humans that just need the light bulb switched. They just need a light bulb change, but they don't know how to do it. And so I am so freaking excited to be out there to help all of you and to bless our team, because even though we might not be financially connected, but we are all one big team, and your success is my success. And if I can see every single one of you become even more successful, I've done my job. And if I can help every single one of you just bless one more person, then we've started that ripple effect. Because again, it all just starts with one. And that's why I'm so blessed and so honored to be in Belgium with you all and to be able to help every single one of you continue to grow your businesses, help you become unstuck where you might feel a little sticky, help you become so clear and so magnifying with your vision so that you all can walk out of Antwerp on September 19th with so much clarity and conviction, so that you know on September 11th, when you leave there, that you know exactly why it is you're doing what you're doing, and nobody can get in your way, because the only person that will ever get in your way is you. And so, my friends, I'm so excited to be there with you guys, and whatever I can do to help you, I will do that. I am there for you. I'm going to be there for a week with you guys in Belgium. Whatever you need, I am here, and I love you all so much. Even if I haven't met you, I love you because you're here, because you made a choice to be a part of Michael's team and everybody else here. And we get to do this together. This isn't a one-man show. And that's what I love. Being a collegiate athlete, we are a team. And together, everyone achieves more. And the better that we are together, the better this world's going to be, and the brighter the light of this world is going to shine. So I want you to give me right now a 3 in the chat if you're ready to shine bright. Give me a 3 in the chat if you are ready to shine bright. Yes! Woo! Cannot wait to be with you all. Thank you for letting me share my story. Thank you for allowing me to be here with you all tonight. Casey, you're the best. I really love you. Your energy is like mind-blowing. Time after time, I'm speechless when I hear you. It's so good. Okay, just for the people, Casey, there are people who are just brand new in this business in our team. People who are maybe a little bit longer. But why is it so important that people attend on the 11th of September? And the second part of it, why to bring also other people from their team, other associates? Why is it so important? You guys, I could talk on this. I could probably write a whole book on why in-person events change lives. You're brand new here. I was the COVID baby, meaning like I built my business online during COVID, and I'm an in-person person. Guys, you cannot take away from the energy of a room. You cannot take away from the energy of being around a community of humans that are of a different breed. Isagenix is a different breed of human. And you cannot know that, and you cannot truly feel that until you are in the room with those people, until you are in the room with us. So you being brand new, the biggest mistake you can make is being selfish by not sharing this gift and saying, would you be opposed to joining me? That's all you have to say is like, hi, Michael, I am so excited about this incredible opportunity that has been presented to me. Would you be opposed to joining me to learn more about this on September 11th? When you say, would you be opposed, that takes pressure off of the human. That actually tells them, okay, that's giving them a way to say yes or no. So when you say opposed, nobody's going to be opposed to anything. But you will never know unless you ask. And I can promise you, I wouldn't be where I'm at. Michael wouldn't be where he's at. Tim and Elise wouldn't be where they're at if they didn't open their mouth and invite. Because remember, friends, an open mouth is an open business. And it's our job to invite. So you're brand new here. I want to see you there with as many of your friends as possible. Because I can promise you events change lives.
They change lives in ways that I cannot even begin to explain. And that's why I'm coming over, because I can promise you, if you have a room full of people, your business will explode coming out of the Antwerp event. But I can also guarantee you that if you make the choice to not invite anybody, you are going to be so upset with yourself. And I do not want a single one of you on this call to come up to me after the event and say, I wish I would have invited this friend. I wish I would have done this. We don't have time to say wish. We get to act with urgency right now. This is your time to have urgency in your business, because we think we have time. That's the biggest mistake we all make, is we think we have time. I'll invite to the next event. I'll call her next week. No, we don't have time. Act with complete and utter urgency, my friends, to invite people into this opportunity, because I'm telling you right now, this right now, coming out of Antwerp, coming out of this is called harvest season. So when you come out of this event, those that are there are going to magnify their businesses tenfold. So it's time to bring your people for harvest season, because it's not about right now. It's about, where are you going to be on December 31st? How big do you want to build this business? And the depth and the magnitude of your business and the momentum that you get is going to come from the Antwerp event. You must be the momentum for your people. So you're brand new. This might be your first call and you're like, I don't know what the heck Casey's saying, but all I know is I got to get people in the room. You have to get people in the room, because when you get them in the room, you don't have to worry about it. Michael, myself, Elise, we will all do the work for you. We will breathe the belief into them. We will fill them with so much joy and so much excitement that they're going to run out of that event with rocket fire coming out of them. So that's why it's so important to invite into this event. It's so important. And I could speak till I'm blue in the face, but I don't, because I kind of like my complexion. So let's just invite into this event and let's get your people and butts in seats. Yes. Super, Casey. Okay, I just talked about, before you entered our call, about we usually do our 7 core commitments. And then one of the core commitments we talk to each other in the team call is, give yourself as an associate at least 12 months of time to learn the business, to learn the skills. How could you explain that to us, to the team? Say, indeed, Michael, it's like minimum 1 year, give yourself the time as an associate to build this business. Guys, if I'm going to ask of you right now, just like Michael said, today is August 28th of 2022. I'm going to ask of you all to commit to yourself for 1 year. Commit to being here 1 year from today. Commit to diving into the personal development, diving into the team calls, diving into the trainings. Committing to yourself for 1 year of growth will then trajectorize your business. Every single one of our leaders within Isagenix, top income earners, they all say, give it 7 years for massive success. Susan Sly, Zach and Eden Slobin, they all say, I know I failed if I gave it 7 years. 7 years, and I worked hard and nothing worked, then I know that it wasn't for me. We're asking you to give it 1 year. 1 year of consistency. Because let me tell you this, I gave it 1 year consistency, and I've been here for almost 3. And I've seen people come and go, and Michael can tell you the same thing. And the one regret people have is quitting too soon. So the biggest advice I can say is stay here. And if you start to feel like you're pulling away, you must stay close to the fire. Number 1, have accountability within your team, with Michael, with Tim, with all your leaders, with myself. Message me. I'll put a fire up your butt. Make sure that you are close to the fire, and consistency breeds confidence. You have to make a decision. And this is one thing I'm going to tell you right now. If you make the decision to be here 1 year from today, you're going to meet the human that you desire to become. You're going to meet the human that you have so gracefully desired and wanted to live in. The human that's confident, that has time, that has money, that has choice. However, in 1 year's time, if you choose the latter, meaning if you don't choose to become the person that you desire to become, on August 28th of 2023, you're going to look in the mirror and you're going to meet the person that you hate to become. And that's the person that quit. That's the person that gave up too soon. It's the person that didn't believe that their dreams were worth it.
It's the person that didn't stay close to the fire. So those are your two options. You can meet the person you hate to become, or you can meet the person that you're destined to be. But it comes down to choice. And I suggest you choose the latter, because when you make that choice, like I am not the same person. I mean, just imagine this, guys. I want y'all just to imagine real quick for 30 seconds. Imagine having all that time. You get to go on that trip you desire to go on, right? How incredible that's going to be to be able to travel when you want, see your loved ones when you want, not have to look at your bank account and say, do I have money? Like, how freeing is that? How invigorating is that? How good does that feel to be able to then give and serve and lead? But then I want you to feel the pain of not choosing to do what it is you want to do. My mom wouldn't be able to retire. We would have negative in our bank account. We wouldn't live in a house that we have. I can't imagine where I'd be if I didn't choose to be consistent. Tim and Elise wouldn't be sitting here together. Michael wouldn't have this glorious, amazing team if he didn't choose this. None of us would be here if those that went before us didn't commit to being here for just 1 year. So it's time to choose to just be here for 1 year so you can become that human you're destined to be instead of becoming the person that you hate to become. So my friends, let's stay close to the fire. Amazing, amazing. People give it up. Show some love, appreciation for Casey. Casey, we really love your passion, your drive, your energy. Like we're like 10,000 kilometers from here, but we feel your passion, your love through Zoom. It's the best. So we are really looking forward for 11th of September. First of all, we're gonna hug a lot during the meeting. We are all really excited to have you there on 11th of September, Casey. Yes. Thank you. I love you all so much. Don't hesitate to reach out. Whatever it is that you need, of course, you have. Guys, I can't tell you how blessed you are with your leadership here. And that's the last thing I'm going to say is Michael's been global leader 2 times over in a 3-year period. Your leader here is one of the most selfless humans I have ever encountered. He is a man of character. He is a man of integrity, and he is a man that does what he says he's going to do. No man earns the incredibly astute award that Michael has earned for not doing the do. You are so blessed beyond measure for Michael and the rest of this leadership team. But if Michael didn't go first, you wouldn't be here. And so you guys don't take what you have here for granted. Use and abuse Michael to your utmost abilities because he's there for you for that. And so I'm honored to be able to come and be a part of your guys' presence. And just remember, all of you right now, remember right now that your business starts the day that you decide to turn your lights on every single day. So turn your lights on every day. Use your mentorship. You literally are blessed with the best. I've met a ton of leaders. I've been around the world. Michael is a caliber above all other calibers. Tim and Elise, all you other incredible humans here, you truly are blessed with the best. And when I tell you this in the United States, that your team is talked about the most, we hear about your team all of the time. And that's because success and failure rises and falls on leadership. And you, my friends, have literally one of the best of the best. So Michael, thank you so much for blessing me, for blessing your team, and allowing me to be a part of this incredible experience. Thank you again, Casey. Thank you so much for your kind words. I'm really getting shy, but thank you again. You're welcome. Thank you so much. All right, you guys. And we see each other soon. Eh? Yes, guys, I'll see you soon. Okay, thank you. Bye. You're welcome. Bye, guys. Take care. Hè? Bye-bye. Ja, mensen, amai, ja, van een powerhouse gesproken. Ik kan zien dat mijn Zoom even blijft hangen. Oké, mijn Zoom bleef even hangen. Horen jullie mij? Of niet?
Ja, top, oké. Zoals letterlijk de deur uit en de Zoom bleef even hangen. Ja, mensen, dit was nog maar een voorproefje, dus hou je vast aan de takken van de boom. Als die live on stage staat, dan komt de on fire helemaal buiten. Hè. Goed, we hebben nog een kleine 15 minuten. Ik wil het even over de rapid reset spreken. Nu, die is gestart deze week, mensen. Wat is een rapid reset? Ja, je kan dubbele bonussen halen op de helft van de tijd. Even de vraag van Saartje. Mogen we morgen interesseren voor de business uitruil? Ja, inderdaad. Je nodigt zoveel mensen je kan en je wil uit voor Money Monday. Morgen, ik zal anders de link nog eens in de groepen zetten, Saartje. Dus morgen om 8:30. Dus rapid reset, ja, helft van de tijd. Dubbele bonussen. In het Nederlands, het is een actie, een incentive mensen voor alle associates. Ja? Dus ben je nog maar net gestart of heb je iemand die nog niet gestart is, het maakt niet uit. Ja? Dus het kan zijn, dus de startdatum was 22 augustus. Mensen die al voor 22 augustus associate waren, kunnen meedoen. Mensen die morgen starten, volgende maand, binnen 2 maanden, die kunnen ook nog meedoen. Dus het maakt niet uit. Dus één, het is een actie voor onze associates. En dan zijn er een aantal timeframes die gerespecteerd worden. Eerst en vooral voor de mensen die nieuw zijn, de normale timeframe voor consultants. Wat is een consultant? Als je start in de business als associate en je maakt iemand actief met 100 punten links en met 100 punten rechts. En je doet het binnen de 4 weken, binnen de maand, dan word je Christen consultant. Dan krijg je €40. Ja? Als je 2 consultants maakt, dus je start 2 mensen op die op hun beurt delen met 2 mensen, dan heb je 2 consultants. Per consultant krijg je ook €81. Doe je dat binnen een timeframe, dus binnen een limiet van 2 maanden, dan ben je Christen manager, de gewone Christen manager, en dan krijg je 203 als bonus. Zeg je van, binnen de 4 maanden maak ik 6 consultants, ja, dan word je Christen director en maak je vanaf het moment je start als associate 10 consultants, het moet er 5 in jouw linkerbeen, 5 in jouw rechterbeen zijn. 10 consultants vanaf het starten als associate binnen de 6 maanden, dan ben je Christen executive. Dat zijn de normale data. Nu met de rapid reset, de helft van de tijd, maar double money. Ja? Dat is in het Nederlands. We zijn begonnen maandag. Als je want het start vanaf manager, als je voor 25 september 2 consultants maakt, dus 2 driehoekjes, 2 mensen die delen met 2 mensen, dan heb je double money. Dus niet alleen 203, maar nog eens 203 uitbetaald. De eerste bonus krijg je de week na je in de rapid reset de Christen manager pakt. Ja, die wordt op maandag, Monday is payday, uitbetaald. Het tweede deel, dus het tweede deel van de Christen manager bonus, die wordt uitbetaald op 12 december, maandag 12 december. Ja. De volgende ranking is, als je zegt ik ga naar Christen director in de rapid reset, dan heb je tijd tot 30 oktober. Ja. Dus iets langer dan 2 maanden, normaal is het 4 maanden, maar nu is het ongeveer ik dacht de 75 dagen. Dus tot 30 oktober heb je tijd om 6 consultants te maken. Behaal je tegen 30 oktober je 6 consultants, dan heb je 2 maal bonus, dus dubbel bonus, 2 keer 609. Dus 609 voor de normale. En dan het tweede deel die komt inderdaad 12 december uitbetaald. Dan heb je ook tijd voor Crystal Executive in de Rapid Reset. Die loopt tot 4 december. Ja? En dan is het 2 maal 813. Ja, dus dubbel bonus ook voor Crystal Executive. Nu, er wordt gekeken, mensen. Iedereen start natuurlijk vanuit een andere rang. Welke rang je start op 22 augustus? Welke rang ben je gestart op maandag? Ik zeg nu maar iets. Was je net associate op 22 augustus, dan kom je in aanmerking voor consultant, €40. Kan je meedoen voor Crystal Manager en Reset, Crystal Director en Reset en Crystal Executive. Is je huidige rang op maandag 22 augustus consultant, dan kan je meedoen voor Crystal Manager, dubbele bonus, Crystal Director en Crystal Executive. Is je huidige rang op 22 augustus manager, dan kan je meedoen voor Crystal Director in de Reset en voor Crystal Executive. Was je rang op 22 augustus Crystal Director, dan kan je enkel nog meedoen voor Crystal Executive. Dus dan heb je nog tijd tot 4 december om 10 consultants te maken. Het moet mensen voor Executive in de Reset 5 consultants in je linkerbeen en ook 5 consultants in je rechterbeen. Mensen die al de recognition naam hadden als executive op maandag net 22 augustus, die kunnen het scenario opnieuw doen. Dus die kunnen opnieuw in aanmerking komen voor Crystal Manager, Double Bonus, Crystal Director en Crystal Executive. Dus er ligt €3.250 op tafel voor iedereen. Hè. Of was je ooit executive en doe je het opnieuw, of start je nu van associate tot inderdaad in de rapid reset
Crystal Executive, €3.250. Ja. Wat nog? Voor de mensen die nog geen executive zijn, die mogen oude consultants reactiveren. Dus als je zegt, ja, ik heb oude consultants, ik zeg maar iets, je bent manager en je bent uitgevallen naar consultants, je hebt misschien nog 1 consultant, je mag opnieuw een oude consultant of oude consultants reactiveren om tot 2 te komen tot manager, om tot 6 te komen voor director, om uiteindelijk finaal tot 10 te komen voor executive. Ja. Was je executive recognition naam 22 augustus executive, dan moeten het 10 nieuwe consultants zijn. Dus ik kan geen oude consultants reanimeren als recognition naam executive was. Ja. Wat nog? Ja, de tip of de tricks die we jullie kunnen meegeven is eerst en vooral maak jullie lijst. Ja. Er zijn een aantal punten, een aantal mensen die je kan aanspreken. Eerst en vooral klanten ga je aanspreken, mensen die nog geen associates zijn. Hey Tamara, hey Stefanie, hey Ilse, zou je ervoor openstaan om een cashback te genereren? Als je deelt met een aantal mensen, krijg je een cashback. Dus je gaat klanten gaan aanspreken die al gestart zijn uiteraard met de producten. Je gaat ook associates gaan aanspreken, mensen die net gestart zijn met de business en die nog niemand hebben opgestart. Of die een halve consultant zijn voor jou, die 1 iemand hebben ingeschreven. Hey Patrick, het zou superleuk zijn als je nog iemand vindt. Ga je naar consultant. Volgende stap is, we gaan voor jou 2 consultants maken. Je wordt Crystal Manager. Je kan dubbele bonussen, 2 keer 203 kan je in de wacht slepen. Ja? Dus klanten gaan aanspreken, associates gaan aanspreken. Ook oude associates, mensen die uitgevallen zijn, die misschien gestart zijn met voeding en nu opnieuw kunnen opstarten met collageen. Of omgekeerd, mensen die starten met collageen, een paar maanden uit. Hey Tamara, er is een actie, we doen een rapid reset. Zou je ervoor openstaan inderdaad om mee te gaan in deze reset? Je kan opnieuw al jouw bonussen, al jouw crystal bonussen dubbel gaan verdienen. Het zou super leuk zijn. Ja. Probeer ook mensen, dat is meteen wat ik zelf ook nu doe, iemand nieuw, iemand fresh, die net in het systeem komt, mee te nemen en te runnen naar executive. Ik ga opnieuw uiteraard naar executive en ik neem iemand die net gestart is. Ik ga van, kijk, hey Sophie, je bent net gestart in de business. Het zou superleuk zijn om in plaats van op 6 maanden tijd naar executive te gaan, om dit op 3 maanden te doen. Het is exact 100 dagen tot 4 december. Om inderdaad ja, de €3.250 in de wacht te slepen. Goed mensen, dat in een notendop. Zijn er vragen over de rapid reset? Of is dat een beetje duidelijk? Je zet het gerust in de chat of je mag jezelf unmuten. Ja, het is super duidelijk, Michael. Toppie, dank u wel. En trouwens helemaal dankjewel. En ik vond het net ook zo schattig nadat Casey weg was. Je bloosde helemaal. Heerlijke kerel ben je. Absoluut, ja, absoluut. Telkens als ze spreekt, dan ontroert ze mij. En ik denk, ja, heel veel mensen onder ons, absoluut. Echt een super leuke dame. Nou, het was heel leuk om te zien. We hebben elkaar gisteren natuurlijk gesproken. En nu denk ik, nou, weer een hele andere kant van jou. Leuk. Dank u wel. Goed mensen, nog vragen? Het kan eender wat. Het hoeft niet alleen betrekking de rapid reset te zijn. Als je zegt, ja Mike, ik zit met iets. Uiteraard, je kan altijd persoonlijk gaan uitreiken naar de leiders. Naar mezelf, naar Dominique, naar Kelly, naar Tim en Ilse, naar Morgan, Caroline. Er zijn coaches en sterke leiders genoeg in het systeem die jullie kunnen helpen inderdaad naar de volgende stap in deze business. Alrighty. Sandra, ik weet niet of je aanwezig bent of jij nog iets wilt meedelen. Goedenavond, Michael. Ja, zeker Sandra. Ik vond het heel inspirerend. Dit was voor mij de eerste keer vandaag. Dus nu, ik wil vooral mijn 2 coaches, Ilse en Tim, van harte bedanken. Uiteindelijk hebben ze mij een jaar, denk ik, geleden aangesproken over het product. Nu, ik zat toen in een fase dat het niet zo goed uitkwam. Nu, uiteindelijk heb ik hen zelf benaderd en gezegd van, nu wordt het tijd en nu wil ik met jullie samen aan tafel gaan zitten en eens luisteren hoe en wat. En ja, ik was laaiend enthousiast en nog steeds. Dus ik heb ook het gevoel dat het als een lopend vuurtje aan het gaan is. Dus ik heb er ook ongelooflijk veel zin in. Maar dat komt natuurlijk ook door de bruisende energie van Tim en Ilse. Dus waarvoor ik ieder moment van de dag zo dankbaar ben. Dus ja. Leuk, echt superleuk, super lief voor jou.
Heel leuke, charmante woorden, Sandra. Het is spot on. Ik bedoel, wat jij zegt, ervaren wij ook met onze jonge mensen in ons team. Je bent gezegend met hen, absoluut. Dus, en welkom in het team. Ik ben echt heel benieuwd naar jouw feedback in de toekomst. En altijd op eender wat moment, please reach out. Dankjewel. Goed, teamies. Ja, dat was een call om u tegen te zijn. Allee, persoonlijk, dat vond ik toch. Met Casey in the house. Binnen 2 weken is het live. Dus ja, dat wordt echt op de bil. Als je nog zin hebt, binnen een 5-tal minuten, Zack en Eden, onze Amerikaanse coaches, een half uurtje. Altijd leuk om inderdaad een nieuwe mindset, een nieuwe invalshoek van hen te horen, business-wise. En zeker ook op mentaal vlak zijn zij supercoaches. Mensen, bedankt om te volgen. Maak er een topweekje van. Als er iets is, please reach out. En we zien elkaar sowieso zondag, volgende week zondag 8 uur. Same time, same place. Ciao, kus. Dankjewel. Doei, doei.